We gaan iets superleuks doen vandaag. We gaan wormen zoeken. Je kan ze natuurlijk ook kopen in de winkel, maar dat is een beetje saai. Als je zelf de wormen hebt gevangen, is dat extra leuk. En dan vang je ook beter aan, want die ruiken echt heel natuurlijk. Daar hebben we niet veel van nodig. We hebben een riek nodig en een klein bakje om de wormen in te bewaren. Meer heb je niet nodig. Dus ga je mee naar buiten? Op ieder grasveldje in de buurt kun je dit gewoon doen. Meestal zoek ik een stukje op aan de rand van het grasveld. Je zet de riek in de grond, je trapt hem met je voet voorzichtig erin. Lekker diep, een paar keer stampen en nu boot je als het ware de regendruppels na door lekker te bubbelen. En dan komen de wormen buiten spelen. Let maar op. Je laat de worm altijd helemaal eerst de grond uitkruipen, zoals nu. En dan kun je hem oppakken. Kijk, dat is één. En hier komt er nog één aan. Meestal duurt het ongeveer één minuutje en dan komen de eerste naar boven. Hoppakee. Oh, dit is wel echt een sappige worm deze. Er zijn maar weinig vissen die dit niet lusten.